punt die ik niet moet vergeten. Ja. Ik heb een punt die ik niet moet vergeten. Vele mensen zullen nu kijken naar me en ze zullen zeggen, oh, is mevrouw Dionne Diko Kolokumai, kijk ze praat weer. Zij had ons geregistreerd voor wateroverlast en we hebben nooit geld gehad. Ik heb honderden mensen geregistreerd namens RO, agrarische sector binnenland. Minister van LVV, berichten kwamen ook van hem. We kregen berichten van Financiën. Tot mijn verbazing bleek dat heel veel van die mensen geen geld hebben gehad in district Brokopondo en Sipaliwini. Ik heb contact met de mensen van Marowijnen en ik ken 4 tot 5 mensen die hebben gehad. En dat de overheid durft om iemand 3000 SRD te geven voor wat je verloren hebt in je kostgrond. Dan vraag ik me af waarmee ze bezig zijn. Dat discrimineer ik niet, omdat dat mijn werk is en de data's bezit ik ook. Mensen in Nikeri hebben duizenden SRD's gehad. Dionne gaat praten, want no uda no to toch? Afuru ati. En mi edu auroko, dat is maar ik denk dat na Dionne no een paiding amoni. Want voor zijde, Trasmak is 23.000, Trasmak is 50.000, Trasmak is 100.000, Tramak is zelfs 200 zoveel duizend. En denk zoals mensen noemen de Jukas, de Bosland Kriolen. Die zijn hardwerkende mensen die met de hand werken, niet met machines. Dan geef je ze geen kopercent. En by the way, ze hebben geen baan. Wie had dat geld, als er geld beloofd, een toezegging gedaan? LVV en Financiën moest het uitkeren. En by the way, we zijn allemaal in Suriname. Dat geld is er. Het is vrijgemaakt voor wateroverlast. 150.000 miljoen. Waarom krijgen de mensen, ik praat nu luid, ik moet luid praten, want men moet me horen. Ik zal mijn best doen om ook goed te articuleren. Wie niet kan horen, moet kunnen liplezen en mij verstaan. Waarom krijgen de Bosland Kriolen hun deel niet? Maken ze geen deel uit van de Surinaamse gemeenschap? Vallen ze niet onder deze regering? Leven de Jukas zoals jullie ze noemen niet? Leven de mensen daar in het bos niet? Want zij leven volkomen van wat ze planten en kweken. Waarom houden jullie dat geld, man? Niemand gaat me komen zeggen dat ze die mensen dat geld hebben gehad. Zij die verantwoordelijk zijn om dat geld te geven. En de mensen klagen. De mensen zijn ongelukkig. En wanneer het verkiezingstijd is, dan gaan ze. Iedereen gaat de mensen daar kennen. Nu zeggen ze tegen me, want ik vraag ter verantwoording. Waarom hebben de mensen hun gelden gehad? Hun smoesjes zijn. Rekeningnummer kloppen niet, bankrekeningnummer kloppen niet en namen kloppen niet. Maar wanneer het verkiezingstijd is, ben ik thuis en mijn papieren komen thuis bij me zonder dat ik iemand heb gevraagd om het te gaan halen bij CBB. Zelfs wanneer ik voor huis ben, vinden ze me waar ik woon. Waarom kunnen jullie niet komen? Want ik ken vast wel alle telers in district Brokopondo en Sipaliwini en ook een deel van Marowijnen. Als jullie komen. Mijn directeur, mevrouw Pavion, is een heel hardwerkende directeur. Zij, mevrouw Pavion en ik zijn bezig mensen te registreren, soms tot 3 uur, 4 uur in de ochtend. Niet dat ik betaald word voor het werk. Als jullie voor jezelf kunnen zorgen en jullie mensen kunnen accommoderen, waarom kunnen jullie mij dan, die zo hard heeft gewerkt voor deze mensen, niet vragen om jullie de mensen aan te wijzen wiens kostgrond onder water is gegaan? Want nami ewaka in de water dat die nami ewaka in de grond dat die, dat betalen we de mensen per kas. Want mijn administratie heb ik en mijn data heb ik. Het kan niet gebeuren dat iemand jullie voor de gek houdt, want ik ken ze stuk voor stuk. Zelfs de mensen van Matawai ken ik. Waarom behandelen jullie deze mensen zo? Waarom behandelen jullie ons zo? Want ik ben erbij. De mensen lijden. En ik wil één ding zeggen, daar praat ik niet meer voor vandaag. De Afobaka Stuwdam is gebouwd ten koste van de Bosland Kriolen. In dit geval de Saramakaners. En de Sakiki, of ik weet niet hoe ik ze moet noemen. Maar
Ze vallen onder 1. De bewoners van district Brokopondo. Nikeri heeft stroom al jaren sinds mijn geboren. Nikeri Afaya. Saramaka Afaya. En ik heb altijd gesproken over dit ding als klein meisje. Maar niemand schenkt er aandacht aan om maar zelfs een punt van te maken. Hoe kan het dat ik offers moet brengen en dat komt elektriciteit van district Brokopondo helemaal naar de stad Psafotogotani Keri. Daar ben ik vlak onder het stuwdam en ik had nooit licht gezien totdat ik iets van boven de 20 was, kreeg Lombe elektriciteit. En Tapassi kreeg nog geen jaar terug of 1,5 jaar elektriciteit. Wat voor behandeling is dit? En waarom mogen we niet praten? Wie zegt dat we ons niet mogen uiten? Wel, bij deze zeg ik het hoor. We zijn begonnen vandaag en we gaan niet stoppen. En geloven jullie me, de groep wordt groter. Want we kunnen niet meer, hè. We kunnen niet meer zitten en luisteren naar anderen die zeggen, praten jullie niet hoor. En je praat scherp. En hoe durf je? Wel, we durven, omdat we het ook voelen. En als ik nu niet opsta om te vechten voor mijn mensen, als mevrouw Daphne niet opstaat, als meneer Pansa niet opstaat en de anderen, dan blijven onze kinderen en kindskinderen, alle andere generaties die komen, dan na Sodogo, nat denanga watra, sumu denanga watra, dat de vroeis de om de 5 jaar. Wij verhuizen dit keer niet hoor, deze generatie verhuist niet.